In die tijd begaven de 11 leerlingen zich naar Galilea, naar de berg die de Heer hun aangewezen had. En toen zij hem zagen, wierpen zij zich in aanbidding neer. Sommigen echter twijfelden. De Heer trad nader en sprak tot hen: Mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Gaat dus en maakt alle volkeren tot mijn leerlingen en doopt hen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. En leert hen te onderhouden alles wat ik u bevolen heb. Ziet, ik ben met u alle dagen tot aan de voleinding van de wereld. Woord van de Heer. Zie, ik ben met u alle dagen tot aan de voleinde der wereld. Lieve vrienden, de Heer spreekt deze woorden wanneer? Bij zijn hemelvaart, helemaal aan het einde van zijn leven. En helemaal aan het einde van zijn leven laat onze lieve Heer zien wie Hij werkelijk is. Hij is de God die met ons is. Nou, onze lieve Heer zegt, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld. Hij zegt niet, ik ben met u 1 dag, 1 week of 1 jaar. Nee, ik ben met u alle dagen. Met andere woorden, ik ben met u iedere seconde, iedere minuut, onophoudelijk. Gelooft u dat, vrienden? Gelooft u dat? Ik laat u zien. Mag ik u vragen om uw hand zo uit te steken? En u legt vervolgens uw hand voor uw neus. Wat voelt u dan bij uw neus? Adem. Kan iemand leven zonder te ademen? In gewone situatie, hoe lang kan iemand leven zonder te ademen? Het feit dat u en ik op dit moment hier zijn, is omdat wij leven. En wij leven dankzij wij ademen. En het feit dat wij kunnen ademen, is omdat er zuurstof is in onze hersenen. Onze hersenen hebben een noodvoorraad zuurstof van ongeveer 3 minuten. Dus dat betekent dat als wij niet ademen, dan er is geen zuurstof in de hersenen. En op het moment dat de hersenen lijdt aan zuurstoftekort, dan worden de delen van de hersenen aangepast. En als die situatie een beetje langer duurt, dan gaan ook de hersenendelen sterven. Dat veroorzaakt vervolgens tot de dood van de persoon. En daarom, lieve vrienden, adem is het leven, is het teken van leven. Ik heb uw adem, u hebt uw adem en ik heb mijn adem. Maar de vraag is, heb ik
met Adam gemaakt? Hebben mijn ouders deze Adam gemaakt? Hebben mijn ouders deze Adam aan mij gegeven? Bij mijn conceptie in de schoot van mijn moeder, voordat mijn ouders wisten of ik later een jongen of een meisje werd, begon ik al in haar schoot te ademen. Voordat mijn ouders mijn gezicht konden zien, begon ik al in de schoot van mijn moeder te ademen. Hebben de artsen of de dokters mij deze adem gegeven? Waar komt deze adem vandaan? Ik mag u uitnodigen om helemaal terug naar het begin, niet aan het begin van mijn geboorte, maar naar het begin van de geboorte van de schepping te gaan. In Genesis 2. Op het moment dat onze lieve Heer de mens uit aarde heeft geboetseerd, kon de mens onmiddellijk leven. Hij zou waarschijnlijk een heel mooi lichaam van de Heer hebben gekregen, maar er bestond nog geen leven in hem. Wat heeft onze lieve Heer gedaan zodat de mens leeft? De Heer geeft de mens zijn adem. En hij leeft. En adem is in deze zin het teken van leven geworden. Teken of iemand nog leeft en leeft. En vandaar dat als u kijkt naar iemand die overleden is, in hem is gewoon een lichaam zonder adem. Niet alleen aan de mens, maar op het moment dat de Heer bij de schepping zijn adem over de schepping geeft, dan leeft de hele schepping. Want er bestaat in deze wereld geen enkele wezen die leeft zonder te ademen. Geen enkele. Dat geldt ook voor dieren, voor bomen, planten en ook zelf voor bacteriën. En ook virussen, zij moeten ook ademen. Daarom zien wij dat de mens en de hele schepping leeft onophoudelijk door de adem van de Heer. En de adem van de Heer is namelijk zijn geest. Dat is de reden dat in de tweede lezing Paulus zegt dat de geest getuigt dat wij kinderen van God zijn. Met andere woorden, de geest, de adem getuigt dat wij van God leven. We leven afhankelijk van hem. Dat is de reden, lieve vrienden, dat de Heer zegt, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld. Waarom? Omdat op het moment dat onze lieve Heer de adem van u, van mij en van de schepping terugneemt, dan komen wij en de hele schepping onmiddellijk tot het niks. De mens in het algemeen heel vaak, hij kan de adem in zichzelf en de adem van andere mensen vernietigen. Maar de mens is nooit in staat om zelf adem te maken. Nooit. Hij kan wel vernietigen, maar niet maken. Want dat is alleen aan de Heer.
Hij is de enige levendmaker. En daarom op het moment dat hij zegt, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van de wereld, dan wil hij zeggen, ik leg mijn eigen adem in u, zodat u kunt ademen en leeft. En dat is het teken dat ik altijd bij u ben. Dat is het teken dat ik met u ben. Daarom, lieve vrienden, dit evangelie wordt geschreven door Matthäus. Aan het einde van dit evangelie zegt de Heer, ik ben met u. Maar helemaal aan het begin van dit evangelie naar Matthäus, voor de geboorte van onze lieve Heer, wat zegt de engel tegen Jozef over de Heer? Hij zegt dat onze lieve Heer Immanuel is. Wat betekent Immanuel? God met ons. Hierbij zouden enkele mensen mij kunnen zeggen, goed gepraat, goed gesproken, jonge vent. Mooi gesproken. Goed om te weten dat God met mij is. Maar waar is Hij bij het overlijden van mijn man? Waar is Hij op het moment dat mijn kind ernstig ziek is? Waar is Hij in al de problemen in mijn familie? Waar is Hij in al mijn verdriet en mijn zorgen? Hoe kunt u daarop antwoorden, vrienden? Dat is waarschijnlijk geen gemakkelijke vraag. En dat is eigenlijk een van de belangrijkste redenen dat veel mensen niet in God geloven. Ten eerste, omdat wij Hem niet fysiek zien. En ten tweede, is dat wij Hem nauwelijks en helemaal niet zien in onze moeilijke situaties. Waar is God? In deze coronatijd, zoveel mensen doden. Daarom, lieve vrienden, deze vraag brengt ons even terug naar de eerste lezing vandaag in het boek Deuteronomium. Het verhaal tussen de Israëlieten en Mozes. De context van dit verhaal is het volgende. Nadat de Israëlieten Egypte hebben verlaten, gaan zij door de woestijn heen 40 jaar lang naar het beloofde land. En nu, zij staan op het punt om hun bestemming, namelijk het beloofde land, te bereiken. En Mozes gebruikt deze gelegenheid om hen een toespraak te geven. En daar gaat de eerste lezing over. Mozes wil hen namelijk doen herinneringen aan wat in het verleden met hen gebeurd is. Waarvoor? Nu laten wij kijken. Op het moment dat de Israëlieten in Egypte waren, zij stonden onder de macht van Farao, een verschrikkelijke dictator. En Farao maakt hen slaven. Farao maakt hun leven zo moeilijk dat zij zelf niet kunnen leven. Want zij moesten voor hem altijd heel hard werken, bijna zonder rust. En in die situatie hebben ze ook gevraagd, waar is de Heer? Wij zijn slaven en waar is Hij? Is onze lieve Heer letterlijk aan hen verschijnen om te zeggen,
beste mensen, hier ben ik met u. Is dat gebeurd? Nee. Zou hij dat kunnen doen? Zeker. Maar hij doet dat niet. Wat doet hij? Door middel van Mozes heeft hij bijzondere dingen en tekenen gedaan, zodat Farao hen uiteindelijk vrijlaat. En het hoogste punt daarvan is de doortocht door de Rode Zee. Wat onmogelijk was, maakt de Heer voor hen mogelijk. Na de bevrijding uit Egypte hebben zij rust of niet? Nog niet. Want 40 jaar lang in de woestijn werden zij keer op keer bedreigd door andere grote en machtige volkeren. Zij werden ook bedreigd door ziekte, bijvoorbeeld melaasheid in Numeri 12, en ook bedreigd door giftige slangen in Numeri 21. En ook zij worden bedreigd door tekort aan levensmiddelen, aan eten en drinken. En in die situatie hebben ze ook zichzelf gevraagd: waar is de Heer? Is de Heer verschijnen om hen te zeggen: beste mensen, kijk, ik ben hier met jullie? Heeft hij dat gedaan? Nee. Zou hij dat kunnen doen? Zeker. Maar dat heeft hij niet gedaan. Wat heeft hij gedaan? Door Mozes verricht hij verschillende wonderbare tekenen en wonderen, zodat hij hen keer op keer van hun bedreigingen heeft bevrijd. En dat is de reden dat vandaag aan het einde van deze lange en moeilijke tocht Mozes nodigt hen uit om terug naar die periode te denken, om de aanwezigheid van de Heer, om zijn altijd durende bijstand in hun leven te zien. En dat is de reden dat Mozes zegt: ga in de oude tijden na en kijk van het uiteinde van de hemel tot het uiteinde van de hemel of echt zo is gebeurd. Is echt een God, zoals onze lieve Heer, die wonderen, tekenen en dingen die met grote daden en sterke hand voor u gedaan heeft. En daarom, lieve vrienden, wat Mozes met de Israëlieten vandaag doet, dienen wij regelmatig in ons leven te doen. Namelijk het terugkijken naar wat gebeurd is in ons leven in het verleden. Want het is niet gemakkelijk om de aanwezigheid van onze lieve Heer nieuw te ervaren. En zelf helemaal niet in onze moeilijke situaties. Maar alleen wanneer wij een beetje af en toe de tijd nemen om even terug te denken aan wat gebeurd is, dan kunnen wij zien dat in onze moeilijke situaties, waarin wij soms helemaal geen hoop meer hebben, geen uitzicht meer hebben over de toekomst, en toch zien wij dat wij door een of andere manier eindelijk toch veilig doorheen zijn gegaan. Een tijdje geleden heeft een jonge vrouw tegen mij haar ervaringen verteld. Ze heeft een broer, heel jong. En plotseling, lieve vrienden, die broer werd ernstig ziek. Hij werd naar het ziekenhuis gebracht. Gewoon helemaal onverwacht. Enkele dagen later is hij overleden.
Nou, en dat was voor deze vrouw bijna donderslag bij de hemel. De wereld kwam haar ten einde. Ze heeft bijna geen zin meer om te leven. Zo moeilijk is het. Dat was voor haar een donkere tijden. En toch daarna heeft zij mij verteld, zonder dat de Heer mij geholpen heeft, zou ik die periode echt niets doorheen gegaan ben. Dat heeft zij niet gezien tijdens de dood van haar broer, maar alleen daarna wanneer zij achteraf terugdenkt. Ten slotte, vrienden, is dat niet wat wij vandaag vieren? Het feest van de heilige drie-eenheid. Wie is de heilige drie-eenheid dan de God die altijd met ons is? Die iedere dag in alle situaties tegen u en mij zegt: zie, ik ben met u alle dagen tot aan het einde van uw leven.